Vandaag mogen wij alleen maar loot gebruiken van verlaten kluizen in Fortnite. Laat in de comments even weten of jij wilt dat er een nieuwe boss komt bij die kluizen. En vergeet ook zeker niet te abonneren op mijn kanaal, want wij hebben bijna de 205.000 abonnees. En ik geef elke dag een random iemand in Fortnite een gift. En het enige wat jij moet doen is geabonneerd zijn op mijn kanaal. In de comments even je epicnaam achterlaten. Mijn sportencredicode knijn gebruiken in de itemshop. En stuur mij daarvan even een bewijsje op Instagram. En wie weet win jij wel een gift. En wij zitten in een potje en ik moet het een beetje slim gaan aanpakken. Want kijk, ik kan nu in één keer bij de Authority landen. Maar ik kan ook bij Catty Corner landen. Waarom ik er nou nu op ben uitgesprongen, geen idee. Maar we gaan landen bij Catty Corner. Dan gaan we die kluis looten. Daarna gaan we door naar de Authority. Dan gaan we die kluis looten. Daarna kunnen we nog meer kluizen looten. Allemaal gezeik. Maar hey, nu ik toch tot te ver moet vliegen, gebruik even mijn sportencredicode knijn in de itemshop. Want ik geef elke dag aan iemand die mijn code gebruikt een skin weg. En Halloween komt eraan, dus er komen hele vette skins aan. We zijn eindelijk bij Catty Corner. Nee, daar vliegt nog een enemy. Enemy, blijf van mijn kluizen loot af, oké? Als deze enemy nu letterlijk mijn loot gaat pakken, ben ik echt de lol. Er ligt hier bijna geen loot. Er ligt letterlijk maar één kistje. Oh my god, ik heb letterlijk alleen een pistool. Dit ga je niet menen. Oké, maar er liep hier wel een enemy. Hallo, enemy, waar ben je? Het zijn geen henchmen, want die zijn er niet meer als het goed is. Enemy. Ben jij hier binnen? Oh my god, hier binnen wordt ziek gevochten. Ga jij even lekker dood op, hè? Dat is één en... Er staat hier een... Wow. Oh, ik dacht echt dat ik daar dood ging. Lekker. Oké, dat was keiharde chaos. En ik weet het niet zeker, maar volgens mij was hier nog een... Ja, er is hier net gebouwd. Er is hier nog een enemy. Wow. Doe zoveel normaal. Enemy. Kom maar naar boven. Wat ga jij hier naar binnen toe, vriend? Enemy? Hallo? Ben jij hier binnen? Ik weet dat je hier bent. Nee. Wow, dat leek heel erg op een henchman. Wat? En hier staat hij dan, de oude henchman. Rip oude henchman in de comments. En waarom zijn hier zo pauperveel mensen? Ik hoor hier gewoon nog meer mensen lopen. Hallo? Wat? Er loopt gewoon iemand onder mij. Nee, ik schrik de hele tijd echt ziek hard. En net als ik dacht dat ik eindelijk klaar was, zie ik hier gewoon letterlijk nog twee... Hallo? Werd er nou geschoten achter me? Nee, oké, ik hoor echt spoken. Nee, niet op mij schieten. Oh, die persoon is echt keihard gerekt. En ik heb een bandage kroon. Laat ik die maar even lekker gebruiken voordat ik keihard doodga. Hallo, waren dit dan eindelijk alle enemies? Of zijn er hier toevallig nog meer enemies? Oké, er loopt hier nog een Midas. Midas, kom jij eens even heel gauw naar mij toe. Wat ben jij aan het doen? Hallo, vriend? Hallo? Wow. Oh, een pistol battle. Het is een pistol... Het is geen pistol battle. Nee. Wat zijn hier veel enemies? Dit is echt niet normaal. Ik heb letterlijk maar 12 kogels. Dat ga je niet menen. Enemy, kom jij eens even naar mij toe. Met mijn laatste 12 kogels. Lekker voor je, broer. En nu heb ik nog maar 8 kogels. Maar hey, er ligt weer een shield. Die gaan we zeker even innemen. Hoor ik nou nog een enemy? Dit ga je niet menen, hè? Enemy, waar ben je? Oh my god, er loopt hier gewoon nog een enemy. Ik heb maar een paar kogels. Lekker voor je. Ik weet niet hoe ik het heb gedaan, maar ik heb letterlijk 8 kills bij Catty Corner. En net dat ik dacht dat het klaar was, zijn hier gewoon nog meer enemies. Dat ga je niet menen. Waarom is letterlijk iedereen bij Catty Corner? Hallo, enemies. Ik heb maar 2 kogels. Hier ben ik niet. Trouwens, geef me even kogels. Geef me even pistolkogels. Come on. Een gouden scar. Ik mag me niet meenemen. Dat ga je niet menen. Hallo, enemy. Ik moet jouw pickaxe. Nee. Oh my god. Ik was er echt bijna door lul. Dat is echt niet normaal. Gelukkig heb ik een bandage kroon en heb ik ook minis. Die kan ik nu zeker even gebruiken. Maar wij gaan nu als... Chopper pakken. Ik weet waar hij een chopper staat. En daarna gaan we als een gek naar de Authority. Want ik wil meer loot dan alleen een Kaulo-pistool. We gaan naar de Authority toe. En ik zit even te denken. Waar is nog meer een geheime kluis? Ik weet dat daar recht voor mij ergens is nog een geheime kluis. Alleen of we daar gaan komen, geen idee. Voor nu gaan we gewoon eventjes lekker naar de Authority toe. En beter zijn daar weer Kaulo veel enemies. Dan ga ik iedereen klappen. Ik ben ondertussen ook gewoon onder mij te kijken of ik enemies zie. Alleen, ik zie echt helemaal niemand. Maar hey, als ik onder mijn enemies zie, dan gaan we uitstappen. En dan gaan we die enemy gewoon even keihard killen. Ik heb alleen maar 28 kogels. Dus waarschijnlijk gaat het helemaal fout. Nee, maakt niet uit. We zijn bijna bij de Authority. Dan heb ik hopelijk eindelijk betere loot. En de Authority gaat waarschijnlijk een of ander spookkasteel worden met... geen fall damage. Oké, dankjewel. Maar waarschijnlijk komen hier dus nieuwe bots en nieuwe bosses met Halloween. Laat even weten in de comments wat jij denkt dat het gaat komen. En beter ligt hier even tante goede loot in de kluis. Oeh, ja. Nee, letterlijk maar één kistje. Oh, wat is dit? Waarom zijn deze kluizen zo slecht? En oh ja, we hebben een AR. Oké, hier ben ik toch wel even blij mee. En chick splashes. Yeah. Geef me ook even pistol ammo. Hé, we hebben 106 GR kogels. Ik heb zo'n klein vermoeden dat wij die pistol niet meer gaan gebruiken. En ik zit nu even te denken, is er ergens nog een andere kluis? Volgens mij niet. Ik weet dat er een volgens mij bij de Shark Island is, alleen daar kan ik niet meer komen. Ja, ik denk dat wij moeten doen met deze AR. En
Wordt er nou voor mijn neus gebouwd? Hallo, enemy. Enemy, waar ben je? Ik ga je pakken. Is dat een enemy? Nee, dat is geen enemy. Het zijn deze loot room voor mijn neus. Ik mag die gewoon niet pakken. Oké, we gaan even kijken wat we kunnen krijgen. Wat zit erin? Oh, nee, serieus. Een sniper. Ik wil zo graag die sniper. Oh, daar loopt een enemy. Enemy. Kom jij zo heel graag naar mij toe. Loose broer. Ik wil op dit moment echt zo graag die sniper. Dat willen jullie niet weten. Maar het mag niet. Oh, vlindertjes. Oh mijn god. Maar leuk, al die paupervlinders. Is hier ook nog een enemy? Hallo? Ja, er is hier zeker een enemy. Nee. Niet op mij schieten. Nee. Wacht even op mij, oké? Ik ga je killen. En wat is dit dan weer? Een blauwe trapper. Oeh, een bouncer. Lekker hoor. Let op, hè. Ik ga echt een zieke trickje doen. Kijk, en dan doe ik dit. En dan plaats ik hier een bouncer. En dan... Oh, nee. De enemies zijn nu letterlijk met elkaar aan het vechten. Ga niet mijn kill stelen, oké? Komen jullie zoveel geweer? Hallo, enemy? Enemy, ga jij even lekker dood en... Wow. Nee, wat ga je doen? Let op, hè? Lekker gekke trickshot. Oh, ja, dit gaat echt helemaal goed. Oh! Oké, laat me zitten. Dit ging niet helemaal goed. Ga jij nou even lekker dood? Hoppakee, dankjewel. En liep je nou achter me? Wow. Hier lopen gewoon nog meer enemies. Waarom kom ik telkens helemaal niemand tegen? Dan opeens 100 enemies bij elkaar. En waarom is mijn aim zo tandtoescheef? Oké, let op. Ik ga het goed maken. Echt. Hele goede aim. Yes. Ik ben echt een pro Fortnite gamer. Echt niet normaal. We hebben gewoon al 14 kills. Hè? Er zijn nog 13 andere mensen over. Maar ja, leuk dat er nog 13 andere mensen over zijn. Waarschijnlijk gaan we nu het eerste komende uur gewoon echt helemaal niemand tegenkomen. Wow. Letterlijk. Terwijl ik dat zeg, zie ik daar een enemy. Dit is echt heel ver. Dit ga ik nooit raken. Had ik nu bij die sniper gehad. Oké, we gaan er wel naartoe lopen. Wow. Wat ga jij granaat op me gooien? Ik schrik mij dood. Dat is niet normaal. En ik heb geen materials meer. Dus ga mij heel gauw even jouw materials geven. Zo, dankjewel. Enemy, ik zie je daar wel staan bij de boom. Nee, niet op mij snijpen. Niet op mij snijpen. Oh, die enemy is echt bijna dood. Ga jij even dood? Waarom schiet ik alles mis? Au, de storm. Nu gaat sowieso mijn kill gestolen worden. Nee. Wacht, kan ik die enemy nu killen? Ga jij even lekker dood? Waarom heb jij opeens een AP of is het een andere enemy? Ik weet het niet. Ga jij even dood? Ik weet dat ik in de storm sta, maar ik moet deze enemy killen. Let's go. En daarboven loopt gewoon nog een enemy. Wow. Waarom loop jij in de storm? Nee, wil jij niet in de storm gaan lopen? Je gaat mijn kill afpakken, storm. Nee. Lekker voor je. We kunnen gewoon dit potje Wow. Vriend. Wie gaat er op mij schieten? Wat ga jij op mij schieten? Wil jij niet op mij schieten? Waarom loopt iedereen zo ver weg? Lekker voor je. En voor mij loopt gewoon nog een enemy. Dit ga je niet menen. Nee. Niet op mij schieten. Niet in de storm. Wat ga je in de storm lopen, vriend? We moeten letterlijk nog maar 1 kill. En dan hebben we gewoon 20 kills. Wat? En wat is dit nou weer? Wat beweegt hier? Wat? Hè? Huh? Wat is dit? Een XP token. Oeh. En een enemy. Oh, dat is nog lekkerder. Enemy, kom jij eens naar mij toe. Wow. Nee. Niet op mij schieten. Dit bosje is heel vervelend. Bosje, ga jij eens even lekker weg. Nee. Niet met je shotgun om me schieten. Ik heb letterlijk geen materials meer. Begin mij even materials te geven. Zo, dankjewel. En het is een 1 tegen 1. Alleen, waar is die laatste enemy? Waarom heb ik het gevoel dat deze enemy hier beneden ergens is? En ja, ik had gelijk. Daar is de laatste enemy. Ga jij even lekker dood. Ja, enemy, nu heb ik de high ground, hè, met mijn pistool. Weet je wat, we maken het gewoon af met AR. Ga jij eens even lekker dood. Hoppakee, let's go. 21 kill win.